Ja. Nee, wat zit er op die shirt? Hey, anti-blue huis. Ja, anti-blue, maar we ben je net. Nee, we binnen hier niet anti-blue. Oké, leuk. Leuk. Ik voel me hier gewoon een beetje blauw. Nou, ik ben anti-blauw. Maar juist, Tjerke achter u is een beetje blauw. Beetje blauw. Ik ging op ziek naar het toilet. Ik. Maar dan hebben we mooie jaloeren die. Ja, in Skarn en Gouten. Wij gaan nou naar Skinnegouten en Echo is dan wel puntenhalvering, maar dat maakt niks uit. Want ze moeten dit even voelen. Ja, we moeten het even voelen. We zijn nog een half minuut en dan ben we bij Gaskens. En wij pakken een punt naar. Lekker bezig. Dit is een slecht moment voor hem om dit te kiezen. Ja, ik kreeg echt helemaal geen zin in een roombroodje. Echt jammer dat we dat nou eten moeten. Op het winnaarsteam, hé. Lekker hoor. Dit. Ja. What's the shit? Wacht even. Oh! Nee! Wat is dit? Ze hebben hier sowieso een opslag. Nou. Hebben we deze al in de groep zo gehoord? Want deze stuk kunnen we wel maken. Ja. Parkeren, ik ben helemaal zenuwachtig ook hiervan. Nou, zo, ik maak hem niet uit. En dan zo snel mogelijk de auto. Wat maak je hier? Even een TikTok. En wou die? Maar wij die hier al en toen ben jij in bellen. Nou, wij hebben deze punt nog. Zit ik net door hier. Ik vind dit wel wat flauw, want omdat Jim bellen, wie en wij vierten om het appje te sturen. Ja. Terwijl wij TikTokken, bellen je. Toen zei ik, de moesten wel opnemen, want ooit denken ze dat we het vierten binnen. Ja, ik heb een winst. In de pauze maar net de punten nemen. We moeten wel de TikTok wel ergens plaatsen, want hij is echt heel leuk. Dat maakt maar, dat is wat jullie kunnen. Nou, als ik het dan... Wij hebben punten. Wij winnen de Jedder en wij hebben een TikTok maken. Nou, wij geven je, Ja, wij geven je een volgende plak in. Hoe lang hebben we hem nog? 12 minuten, dan gaan we los. Ja. Zullen wij nou een volgende plak in? Mag hem? Mag hem, Jerk krijgen. Nee. Maar welke van de twee? Nou, wij gaan. Go! Doei. Veel plezier. Nou, ik vind het echt een flauwe actie. Want wij winnen gewoon Jedder en hij had die TikTok opname, maar wij winnen gewoon even vierten om een berichtje te sturen dat we hier niet. Maar hoeveel is het hier? 50 punten? Ja. Ja, wij willen weer in. Ja. Oh, lieve heersbeestje. Wat is dat in het Fries? Dat wordt mijn oren nou in het Fries. Niet het even meer. Wist je het? Drop het in de comments. Ja! Dat is makkelijk. Trein een minuut. We zitten Ja, wel maar, eigenlijk nog in de auto, maar dat maakt niks uit. Zij gaan richting Makkum. Ja, Dus dat moeten we sowieso net wel. dus Lauwert. Makkum is... Ja, Lauwert of Koudem. Zeg maar die hoek, Zuidwest, kunnen we pakken. En zij al een oeren zonder Google Maps rijden. nee. Dat vind ik wel een goeie. Ja, want ze zijn onderwijs naar Makkum. Ja. En dan met ze wel weten hoe dat met... Dit was Zuidwest en dan daarna werden nou, want we moeten sowieso eindigen in Lauwert. Dus als we nou Zuidwest pakken. Ja. Maar is het dan... ik hoop kan dat- u snap eens stilzetten. Nee, maar ik hoop dat we de appel krijgen, want ik heb wel zin in een appel. Ik zie... Krijg een puddingbroodje op. Ja, maar ik wil een appel. Ja, Mevrouw Jennifer, die pauze zit erop. wij nemen wraak nou. En wij gaan ze dik in hen. Hop! Gas erop! Links of rechts? Wij gaan nou naar Witmarsum en dan komt we hele aanslag om. En Witmarsum is maar 2 kilometer en Makkum is maar 6. Dus het punt dat we dit plak nog halveert en dan Makkum net. Dus dan gaan we nou eerst naar Witmarsum. Oh ja! Weer in de Moederwetter in Witmarsum. Ik kan helaas net een dutje nemen, want ik was straks weer in de auto. Het is weer heerlijk. Martijn die denkt ik je zwem. Waarom dit zwem? Wat? Wat? Ik jij het niet net. Maar jongens, waar is dit mooie zwembad? Ik zou zeggen, lid achter. En succes Martijn. Ja, top. Ja! Wetter wie heerlijk wier. Heerlijk bier. Nou, ik ga niet verrassen, we gaan dan Makkum, dan Mag- maken we nog een bier. Mag ik dan ik weer? Ja, zo ik weer Ja. Kom maar Stop. weer rijden. Ik maar weer. Jennifer, is ook een 12 namen? Wat dan? Nou.
Zie ik toch Max Verstappen? Ja, ik skeur je door de bochten in. Ik drift hem, ik zet naast mijn DRS hier. En dan gaan we. Ik ben het, dat is dan normaal zo is. Ja, ik zou hem niet zo normaal doen. Nee. Oké, 4 minuten. En dan wat de volgende uitdaging voor hun. Even denken. Je mag nog in een TikTok-matje in Balk nou. Ja. En dat kennen we wel even snel voordat ze bellen. Dus sta je hier bij een beer? Nee, ik sta hier bij een balk. Zeg, wat een mooie plank. Nee, dit is een. Oké. Die vind ik wel leuk. Tje, wat een mooie plank. Nee, dit is een. Zullen we dat goed wezen? Ja, vast. Ik vind het allemaal goed. Oké. En dan wat we eigenlijk in wacht ziet totdat we Belly kennen. Nog 3 minuten voordat ik bel. Dat is toch echt dan. Oh, ze ben nou in Balk. In Balk. Nou, Ja. ga je hier nou een keer hoe het richting maken. Nou echt richting maken. Nou, echt richting maken. Ja. Dit keer ik Oh, hij belt mij nog. Oh, hier. hi. Hallo. Nou, vertel, wat hij je. En Jaloer again, Google Maps. nee, een oeren. Oh, een oeren? Nee. Ja, wij moesten ik een oeren. Oh, een oeren is een. En hoor ik in Google Maps. Oh, Prima. prima. Dankjewel. Je mag nou voor u de volgende 2 plakken. Hij je halveert in qua punten. Oké. Nou, succes. Hoi, hoi. Ja, maar dan ken ik wel zonder. Zonder Google Maps. Ja, makkelijk. Ja, want wij gaan naar van Makkum naar Hindelip naar Koudem Stafhoren, denk ik. Een oeren. Zal ik hem nou een oeren zetten? Ja, zij knippen het, ja? Zij denken dat het een makje bent, maar doe maar. Een uurtje zonder Google Maps. Dat lukt er net. Doeg Google Maps voor een oeren. Ja, wat is het ook hier, hè? Echt een dikke drol draait, man. Daar is het echt een kwartier voor. Ik wacht tot op een door hier. Ja, we hebben nou een zieke achterstand. Een kwartier voor. Ja, echt. Dat was echt een droe, vrouw.